Zet je licht aan. Het is de naam van de nieuwe fietsverlichtingsactie van de ANWB. In samenwerking met de politie en scholen wordt de actie onder de aandacht gebracht. Alle wijkagenten in Nederland, dus niet alleen in Venray, maar in Nederland, die hebben een pakket gekregen om met die schablonen de tekst van zet je licht aan, om die overal op de weg te plaatsen. Alle wijkagenten proberen in hun eigen gebied in overleg met scholen en andere partners te kijken waar dat wenselijk is. Ik ga straks nog even naar een andere lagere school in mijn wijk om daar hetzelfde te doen. Dus ja, we proberen eigenlijk zo heel Venray op die manier vol te kleuren, alleen voor de veiligheid. In Venray werd de actie vrijdagochtend in gang gezet. 3 scholieren hielpen de wijkagent met het aanbrengen van de markering. Jouw fiets is gecontroleerd. Was die in orde? Ja. Moet je iets veranderen of helemaal niks? Jawel, de bel. En ja, dat was het. En de rest was wel goed. Ja, alleen ik moest iets aan de voorkant doen. Wat moest je veranderen? Ja, ik had zo'n klein lichtje, maar het moest iets groter zijn. Dan ga je dat snel doen? Ja. Zet je altijd netjes je verlichting aan als je naar school fietst? Nee. Waarom niet? Want soms vergeet ik het. En soms niet. Dan heb je netjes je lampen aan iedere ochtend? Ja. En waarom? Ja, dat kunnen ze mij zien. Omdat ik soms niks zie in het donker. Maar het is ook belangrijk om gezien te worden. Ja. Vooral met achterlicht. Dat kan wel gevaarlijk zijn. Ja, dat weet ik. Maar gisteren had ik wel mijn verlichting aan. Ja, nou, het is belangrijk omdat de bestuurders van de fietsers uiteraard dat die goed verlicht zijn. En als je goed verlicht bent, dan word je ook gezien in het verkeer. En dat is nu met het regenweer en de donkere dagen die komen, is dat heel belangrijk inderdaad. Ja. Want het komt nog steeds vaak voor dat scholieren zonder licht fietsen? Ja, ik ben vanmorgen zijn we om 7 uur begonnen met de vroege dienst. En ja goed, we hebben in die periode al 90% heeft het goed voor elkaar, moet ik zeggen. Maar er zijn er toch een paar die het gewoon verzuimen en de verlichting niet aandoen. Een klein beetje laksigheid. Ja, het is toch voor je eigen veiligheid dat het licht gewoon aanzetten van je fiets. Als een actie als deze helpt die? Nou, die helpt denk ik zeker. Het is vooral bewustwording bij de fietsers om te zorgen dat je licht aandoet. En we doen het op die plekken waar wij denken dat ze het ook op slimme plekken, laat ik het zo even benoemen. Fietspaden waar veel fietsverkeer komt, hier bij de school, hier op het Draailand. Maar zo zijn er meer plekken en het is zeker een goede actie, denk ik. En nu je deze actie gedaan hebt, wat doe je dan morgen vroeg? Mijn verlichting aan.